Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. Vanuit een zonnig Middelburg ben ik hier met Lilian uit Drunen. Ja, klopt helemaal. Op vakantie? Ja, op vakantie in Zoutelanden. Zoutelanden. Gisteren aangekomen. Dus En hoe lang blijf je? Een weekje. Een weekje. Ja. En hoe vaak kom jij naar Zeeland? 3 keer per jaar. 3 keer per jaar? Ja. En hoe lang doe je dat al? Meestal gaan we een week. Maar hoeveel jaar doe je dat al? Oh, dat doe ik al 44 jaar. En altijd naar Zoutelanden? Ja. Is het niet eens tijd om een andere plaats te proberen? Ja, Zoutelanden is gewoon mooi en we hebben daar veel vrienden, bekenden. Dus ja, dat is altijd leuk. En ben je dan een echte strandliefhebber? Ook, ja, zeker wel. Ja. En wat doe jij in het dagelijks leven in Drunen? In het dagelijks leven ben ik onderwijsassistent. Ik werk op een school met zeer moeilijk opvoedbare kinderen. En na de zomer ga ik de overstap maken als onderwijsassistent naar het VMBO. Oh, en nu zit je nog in het basisonderwijs? Ja. Dus dan krijg je oudere kinderen? Ja. Was je eraan toe of zeg je van, nou ja, ik vind het allebei leuk? Nou ja, ik was wel even toe aan een verandering, ja. En ik vind het altijd wel leuk om zo op zijn tijd een keer te veranderen. En ja, dit kwam op mijn pad. Dus ik denk, nou ja, gaan we doen. En krijg je dan eerst de brugklasses of krijg je alle Schoolbreed. leeftijden? Ik krijg alle leeftijden. Ja. Hoe goed ben jij in spelletjes, Lilian? Nou, redelijk goed. Ja? Oké. Want je zit thuis ook altijd mee te doen? Nou, ik kijk inderdaad altijd naar dit programma. Dat vind ik hartstikke leuk. Ja, en dan doe je het beter dan de kandidaat? Nou, dat gaan we niet zeggen, want als ik het nu slechter doe, dan... Zullen we het gaan proberen? Ja, je krijgt zo meteen 20 seconden de tijd om de plaatjes goed in je op te nemen. Ja. Dan draaien we ze om en dan is de bedoeling dat je de goede combinaties eruit pikt. Elke goede combinatie levert je 10 punten op. Zit er eens een fout ertussen, dan gaan er 5 punten af. En als je een goede combinatie hebt, dan krijg je daarna ook nog een vraag over Zeeland. Ja. Nou, na al die jaren Zeeland moet je toch wel wat opgepikt hebben, denk ik, hè? Ja, maar er zitten lastige vragen tussen af en toe. Ja? Er zijn meer keuze, dus je kunt ook nog gokken. Helemaal goed. Adem even diep in. Ja. Concentreer je. Heel veel succes. Dank je wel. Daar gaat je tijd nu in. Ja. En let vooral op de combinaties, de categorieën die je goed weet. Aardrijkskunde of culinair. Zeeuwse dialecten. Misschien amusement. En de tijd is om. We gaan meteen bordjes draaien. Dus welke wil je? Nummer 1 en nummer 4. 2 keer het landkaartje. Staat voor aardrijkskunde. Wat is de westelijkste punt van Zeeland? Is dat Sint-Anna-ter-Muiden? Is dat Burghaamstede? Of is dat Domburg? Dus haal even die kaart in gedachten. Ik denk Domburg. Nee, het is Sint-Anna-ter-Muiden. Kijk het maar eens na op de kaart. Ja. Dan worden ze lastiger. 7 De koekoepan. en 10. Dus 10 en 18. 10 en 12. En dat is goed, 10 punten erbij. Aan hoeveel mensen in Zeeland kostte de watersnoodramp het leven? Waren dat er 534 of 865 of 1836? Ik denk 865. Nee. Was het maar waar, zou ik bijna zeggen. Nee, het was echt het hoogste aantal. 7. Weer die koekenpan. Dat is weer diezelfde. En Nou, waar zit de andere? 16. 16 en 18. 17. En 6. Ja. Een kunst- en cultuurvraag. Hoe heet dit voorwerp dat al tientallen decennia wordt gebruikt? Is dat een landbouwmes? Of is dit een boerenmes? Of is dit een paardenmes? Paardenmes. Ja, je zegt het zo'n beetje twijfelend, maar het is goed. Een paardenmes. Er zit onder dat paardje ook nog een piepklein balletje. Oké.
Nummer 5. Hey. Daar hebben we weer nummer 7. Maar waar is nou die andere? 7. Culinair. In welk dorp wonen de meeste mosselkwekers? Is dat in Filipijnen? Of is dat in Ierseke? Of is dat in Bruinisse? Ja, het zijn alle 3 mosseldorpen. Ierseke. En dat is goed. 40 punten erbij. Nummer 2. De uil. En nummer 16. En dat is goed. Hoeveel soorten zeewier leven er in de Oosterschelde? Zijn dat er 20? Zijn dat er 200? Of zijn dat er 2000? 2000. Het zijn er net toch ietsje minder. Ik vond 200 al veel. Nummer 8. Vraagteken staat voor algemeen. En nummer 13. Nummer 11. En nummer 15. Dan hebben we 15 en 13. Ja, nou is die eruit, hè? Zeeuwse dialecten, je hebt vast wel eens iets opgepikt. Welk Zeeuws woord betekent niet bangerik? Een benauwde schieter? Een stoepenschieter? Of een kakkenbroek? Ik denk een benauwde schieter. Een stoepenschieter. Volgens mij noemen ze Middelburger stoepenschieters en Terneuzenaren ook. Oké. Nummer 3. En nummer 14. Ja? Nee, toch niet. 8 en 3. Daar zit hij. Een algemene vraag. Wat wordt er bij Zeelandia in Zierikzee gemaakt? Vissersbenodigdheden of bakkersbenodigdheden of landbouwproducten? Het is een groot bedrijf. Vissersbenodigdheden. Nee, je denkt Zierikzee bij Ja. de zee. Nee, het zijn bakkersbenodigdheden. Dus ze gaan de hele wereld over. Oké. Nummer 9. En nummer 18. Nummer 14. En nummer 18. En nummer 18, sport. Welke Zeeuw won de meeste etappes in de Tour de France? Was dat Theo Middelkamp of B. Jan Raas of C. Jo de Roo? Ik denk Jodero. Jij denkt aan Jo de Roo. Het is Jan Raas, je ziet hem hier op Kent de ze allemaal niet, foto. 120 punten. Als je snel bent, 9 en 11. kunnen we nog de laatste doen, de amusementsvraag. Met welke trekker is de familie De Recht al jaren succesvol op trekker-trekwedstrijden? Is dat de Red Devil? Is dat de Green Spirit? Of de Blue Wonder? Geen idee, gaan we A, Red Devil. Als ik nou zeg dat het een groene trekker is. Heb je er niet bij gezet? Maar je hebt in totaal wel 130 punten. Ja. Dus dat is toch een mooie score. Viel het je mee? Ja, Ja? wel een moeilijke vragen, maar ja, je weet niet van tevoren, hè. Dat is zo. En dit was de zomertour voor vandaag. Graag tot de volgende. En ik heb voor jou nog een doek, Zoutelanden, strand. Ja, Ja? komt Zwemmen deze ook? week misschien niet van pas. Maar Waarom niet? ja, deze week wordt niet zo heel mooi, maar we komen nog een keer terug aan het Oh. einde van de zomer. Jawel. Maar ik bedoel, en ga je zwemmen in zee? Ja, als Ja? het weer is wel, ja.